Maandag staat bij de rechtbank in Maastricht het megaproces tegen de Limburgse tak van motorclub Bandidos. Onderzoeken naar de activiteiten van de club lopen al jaren. Ook in pand aan de provinciale weg Zuid in Oorsbeek werd onder de loep genomen. 6 jaar geleden werd hier aan de provinciale weg Zuid in Oorsbeek een clubhuis gevonden. Een clubhuis aangetroffen door de opsporingsdiensten. En in april 2015 werd dat door toenmalig burgemeester Berry Link van Schinnen gesloten. Een kleine maand later gaat het dan helemaal mis. In een pand hier achter mij aan de Romeinenstraat in Sittard. Als de Bandidos verhaal komen halen bij een aan de Hells Angels gelieerde motorclub de Red Devils. Er volgt een forse vechtpartij en er wordt zelfs geschoten. Wat de leden van de Bandidos tijdens de vechtpartij niet weten is dat op dat moment al geruime tijd een strafrechtelijk onderzoek van justitie loopt. En op 27 mei 2015 volgt er onder andere hier achter mij aan de Linde in Nieuwstad en in Oorsbeek in het clubhuis van de Bandidos een inval. En daarbij wordt Harry Ramakers, de president van de Bandidos, gearresteerd in zijn onderbroek en hij wordt afgevoerd. Ook zijn zoon wordt meegenomen. In dit proces zijn er in totaal 25 verdachten, waaronder 20 verdachten die lid zijn van de Bandidos. Justitie heeft hen onder andere deelname aan een criminele organisatie, drugshandel en andere geweldsdelicten ten laste gelegd. Zo-Nieuws zal uitgebreid verslag doen van dit proces dat 15 dagen in totaal duurt.